Ben je blij? Ja. Ben je blij? Ja. De pakketjes zijn eigenlijk gelijk binnen. Oh, zo balen voor Sarah. Oh, het is zo erg. Ik ga het laten zien. Oké, undercover was best wel een beetje een domper. Goedemorgen, het is dinsdag en we worden lekker relaxed wakker, gewoon pyjama ochtend. Met muziek van Justin Bieber. Ja, we hebben Justin Bieber ochtend, hè. En er komen zo pakketjes, dus we moeten zo even... De hotdogkraam! Je krijgt de hotdogkraam. Ja, die mag ik lekker bouwen! Ja, en ik weet even niet welke... Of watertjes en zwemmen. Ja, die komen ook, maar de ene komt vandaag volgens mij en de andere niet, die komt later. En de ene heb je nog centjes om hem over te kopen, want je moest er zelf voor sparen. Ja, en die andere niet. De zweefmolen ga ik kopen. Ja, maar ik weet niet of nou de zweefmolen of de botsautootjes vandaag komt. Maar je hebt sowieso al de hotdogkraam om te bouwen, dus. En dan mag je nog voor één dag mag je attractiepark op tafel houden, want we eten vanavond pizza. Dus dan kan dat voor één avond nog op de bank. Ja. Ben je blij? Ja. Ben je blij? Ja, en wat hebben wij gisteren gegeten bij Kitty? We gingen naar huis en het was al bijna 9 uur en we hebben weer patatjes gekocht. Ja, dat hebben we toch gevlogd. Ja. Dat was zo leuk. Dat was leuk een keertje. Ja, en ik had het voor Kitty. Oh, maar dat hoort Kitty wel. Oh, zo. Oh, zo. Ik kan heel snel sokken op buiten met Sophie. Oh, doe eens dan. Sok met Sophie. Wat je met vier, sok met vier. Hij ging een beetje fout, maar dat maakt niet uit. Ik vind het nog knap. De pakketjes zijn eigenlijk gelijk binnen. Ze zouden tussen 11 en half 2 komen. 11:30? Ja. Tussen 10:50. En hij stond om 11:50 voor de deur. Dus dat is echt perfect. Want we moeten zo ook nog even wat wegbrengen. Ja, maar dan gewoon. Ja, ik praat altijd van zin. Dit is degene die jij. De hotdogkraam! Ja, de hotdogkraam. Die is gelijk voor jou. Oeh! Nee. Maar ik dacht dat er één later zou komen. Kijk, nee. Ja, die vind jij leuk, hè? Kijk, Sarah vindt deze dus helemaal geweldig. Dat is nee. Deze zit in een hotdogpak. Nee. Echt te grappig. Dus die kan je zo gelijk in elkaar zetten. Dan, ik had er twee via Marktplaats besteld, omdat ik die dus online niet meer kon kopen, omdat die lijn eruit gaat. En daar wel gevonden. En die ene had al een verzendbewijs gestuurd. Oeh, deze kan je zo overkopen. Daar krijg je nog centjes voor, dus ja, dat is deze. Ja, dus die kan je dan ook zo. Ja. En dan ga ik deze even openmaken. Het was heel moeilijk om aan die laatste twee te komen, maar dan heeft ze wel... En je hebt je adres kapot gemaakt. Ja, dat is niet erg. Want... Gewoon een doos. Ja, dat is niet meer van belang. Kijken. Zo, je zit goed stevig ingepakt. Oeh, de bosautootjes! Ja, de bosautootjes ook nog. Met Ben en... Deze. Met Ben en Olivia. Dus de bosautootjes zitten daarin en daar zit ook nog een attractie en ik in. En Olivia is heel veel. En er zit een suikerspink aan in. Dus nou moet je even je portemonnee pakken. Ga ik even kijken voor die ene en doe ik op die andere een stickertje hoe duur die was. En dan heb je ze allemaal en dan moet je die laatste alleen nog even sparen. Oh, zo balen voor Sarah. Die had natuurlijk die Lego en ook deze. En nu eigenlijk even kijken. Waar staat die? Deze kraam. Die zit er helemaal niet in. En dit zit er niet in. En dit zat er van één niet in. En er ontbrak nog wat. Echt heel veel uit deze doos ontbreekt. Er is al een bericht gestuurd. Het zou compleet zijn. En... Maar dat is het dus gewoon niet. 16 onderdelen ontbreken er. En normaal zit er natuurlijk ook een reserve in. Dat zat er dus ook helemaal niet in. Het staat nu wel, de attractie, omdat het de voorkant van de wagens zijn, staan er. En de ijskraam die ontbreekt helemaal. Dus ja, dat is gewoon balen. En bij deze, eigenlijk had ze de hotdogkraam zelf gekocht. En deze zou ze sparen. Maar toen had ik echt zoiets, ja...
weet je, dadelijk klopt deze ook niet. En ik kan niet, als zij bijvoorbeeld nog een maand overdoet om te sparen, om dan pas een bericht te sturen. Dus zei ik, nou dan ruilen we ze om. Dan doe je het bedrag wat je voor deze zou sparen, doen we het briefje op de andere doos. Dan kan je deze dus nakijken. Want die andere die was wel dus nieuw. Die konden we nog wel nieuw kopen. Ik zeg, die weten we in principe dat het compleet is. En anders dan komen we daar wel uit. Want dan kan je ook gewoon contact opnemen met Lego zelf. Of met de bol.com. Dat komt wel goed. Dus toen hebben we ze geruild. En hier miste alleen één zo'n pionnetje van. Dus ik zei al, kijk even in al die andere attracties. Want ik heb al die dozen keurig bewaard. En al die dozen zitten de reserveonderdeeltjes in. Ik zeg, kijk even of er één pionnetje in zit. Want als dat is bij de reserveonderdelen, nou ja, dan is de reserveonderdeel van de ander. Dan ga ik diegene niet over één klein pionnetje lastigvallen. Want verder klopte die dus wel helemaal. En ik heb hem nagelopen, dus ze heeft ook niks verkeerd gebouwd dat hij daardoor weg is. Hij zat er gewoon echt niet in. En ik heb ook geholpen, ze heeft een plankje. Deze, die kwam ik pas ergens tegen. En toen dacht ik, oh, dit is zo handig met Lego bouwen. Want dan legt ze alle onderdeeltjes op en wil je dan tussendoor even stoppen, kan je gewoon het plankje met alle losse onderdeeltjes gewoon even ergens leggen. Ik moet zeggen, dat werkt heel erg goed. Dus dit is nu het Lego bouwplaatje geworden. Nou, en ze is nu boven aan het kijken of ze dat onderdeeltje kan vinden. Oh, het is zo erg. Ik ga het laten zien. We hadden dus om 3:30 een afspraak. En ik heel de tijd braaf op de klok kijken. Nou, zoals je ziet, het is iets voor 3:00. Dus ik dacht, ik heb alle tijd. In principe is het ook echt maar 5 minuten naar die afspraak. Nou, ga ik altijd eerder naar huis. Dus ik kreeg een app van, ik denk dat jullie niet meer komen. En ik denk, hè? En ik kijk op de klok. En ik kijk weer op mijn telefoon naar de tijd van die app. Was het gewoon al 4:15. Dus de klok, hij loopt gewoon weer langzamer. De batterij is leeg. Maar vanochtend nog niet. Vanochtend klopte die nog wel. En mijn telefoon, die was ik elke keer aan het opladen. Tussendoor. En dan weer aan het pakken. Dus ik was eigenlijk gewoon op die klok aan het letten. En dat moet ik dus niet altijd maar doen. Dus ik heb gewoon mijn hele afspraak gemist. In ieder geval Sarah de afspraak. Echt erg. En het is echt niks voor mij. Want ik ben altijd van op tijd de deur uitgaan. En keurig aan mijn afspraken houden. Maar ja, gelukkig kreeg ik dat ook als reactie. Jullie zijn altijd op tijd en jullie zijn er altijd. Dus weet je, het kan gebeuren. Het is ook niks voor mij, dat soort dingen. Wij gaan lekker pizza eten. Het is zo warm. Heet. Oh. Nou, maar dan zaten we op de bank en dan ga je weer weg. Maar ik weet niet of het geklopt werd. Ik hoorde echt... Moet ik kijken? Tik, tik. Oh, Sarah en ik wilde Glee kijken, maar oma zou komen. Ik ga kijken. Ik denk dat het oma is. Ik ga kijken. Nou, er was niemand aan de deur. Oma komt ook eigenlijk pas over een kwartiertje. Dus we gaan nog even een kwartiertje Glee kijken, hè? Ja, en ik zie Quinn. Die zou Quinn weer terugkomen? Ja, ik denk het. Oeh, spannend. Nou, ga ze aan. Ja. Thanks. Hallo. Hij reageert een beetje slecht. Daar. Ja, deze. Mijn moeder is net weg. Die had met mij boodschappen meebesteld bij de picknick. Want haar account staat nog in de wachtrij. Dus de picknick kwam en ze is snel daarna weggegaan. En ik ben even een kiwi aan het eten. Want die hebben we samen besteld. En echt, besef me dat ik de laatste tijd echt weinig fruit pak. En dat is echt stom, want ik ben gek op fruit. Alleen, ik merk dat ik de laatste tijd gewoon heel veel makkelijke dingen pak. Want bijvoorbeeld een zak snoep of koekjes. Je trekt het open en je eet het. En dit moet je weer snijden of schillen of weet ik veel wat. Dus ik pak het gewoon echt te weinig. En dat moet ik echt niet doen, want... Ten eerste vind ik het lekker en ten tweede is het gewoon gezond. Oké, dat was echt lekker. Gewoon even vers fruit. Ik ben gek op vers fruit, dus... Maar goed, we gaan nu aan de koffer kijken. Zo de thee. En ik heb deze gepakt. Marco die eet ook heel snoepot leeg. En we hebben echt zo'n snoepot. Maar deze heb ik apart gehouden, want dit zijn mijn favoriete snoepjes. Oké, undercover was best wel een beetje een domper. In ieder geval undercover zelf niet. Alleen, we gingen dus kijken. En toen hadden we 10 minuten gekeken. En toen was het einde aflevering. Maar de nieuwe afleveringen staan nog niet op Netflix. Dus ja, jammer joh.
Maar er komt elke week een nieuwe aflevering, dus we wachten het heel even af. Marcus wil gelijk naar bed gaan, want die moet er morgen vroeg uit. En ik ga even editen. Ik ging weer de Umbrella Academy kijken. En toen gingen we heel erg naar het einde, dus ik heb een beetje lang zitten kijken. Maar wel seizoen 2 afgekeken. Ik hoop echt dat er een seizoen 3 komt, maar deze nog niet zo heel lang uit. Dus dat wordt nog even afwachten en wel een open einde. Maar het was zo leuk. En nu ga ik best wel laat mijn bed in. Dus ik ga snel de vlog afsluiten. Ik wil je in ieder geval bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!